Lifestyle-markt hing er op een bord boven de Friese brug. Nou vraag ik me al jaren af wat lifestyle in hemelsnaam moet betekenen. Maar ja, dit waarschijnlijk. Gezellig is het wel. En je komt nog eens oude bekenden tegen. Nou lijkt de Friese straat wel bomvol, maar je kunt ook op een andere manier kijken. En of het dan allemaal zo goed gaat, nou, daar kun je wel je vraagtekens bij zetten. Ik heb zo mijn bedenkingen. Toch zijn er nog jonge dynamische ondernemers die het erop wagen. En ik geloof met succes. Het is ze gegund. En dan naar de kunstmarkt, want het is marktdag vandaag in Dordrecht. Lifestyle-markt, kunstmarkt, het houdt niet op, erop af. Maar eerst nog eventjes naar Van Horen Zien, de kunstwinkel in Dordrecht. Met een uitgelezen collectie boeken, dat ziet u. En daar begint dan het festijn. Zelfde twee vlaag in de tafel vast voor drie. Dat was een hoekje Nieuwstraat. Het lijkt alsof het echte werk op de Voorstraat begint. Ook daar peilen we eventjes de economische stand van zaken. Kunst is een gestileerde handeling die ontroering oproept. Dat is de definitie van kunst van de schrijver Gerard Reve. Eens zien of dat wij ontroerd raken. Voorlopig nog niet echt, geloof ik. Maar ik doe mijn best. Hé, daar hebben we de pop-up shop waar zoveel over te doen is. Nou ja, het is iets anders dan de bengel. Maar of je er echt rijk van wordt, dat is, geloof ik ook niet echt. Nou, misschien wel van die vogeltjes. Of zijn het de eendjes van Peter M. van der Linden? Deze kunstenaars lijken de tent stijf op slot te houden. En hier ook al, bij een kunstmarkt, begrijp ik dit. Ik ga maar even kijken op het groot hoofd bij de concurrent. Daar lijkt het ook erg gezellig. Gaat het zo, Plaas Dari? Ja, het is goed uit te houden. Kijk eens aan. Ja, zeker. Lekker in het zonnetje. Ja hoor, dat wijntje ja. Erbij, nou wil je. Kijk, ja precies. Nou, veel succes dan. Dank u wel. In opperste concentratie. Ik zou het niet kunnen opbrengen met al die mensen om me heen. Ach kijk, daar hebben we de benen van Jan Hensema. Het is mooi geweest met alle gezellige drukte. Ik ga nog maar even de Voorstraat op. Misschien heeft deze meneer wel iets aardigs in de aanbieding.